Feestmaanden december stiert voor de door, maar dat is voor de meesten die het niet of minder te bestegen hebben, soms juist een tiegedregen mannen. Bij Te Mooi om Voort in de Westerheen proberen ze daar wat om te doen. We hebben Sinterklaas weer een leuke actie. En voor mensen die het net volle te besteden hebben voor 4 december. Ben er ook al je cadeautjes voor de band. En we zeggen, het is prachtig wat we doen. En dan krijg je die band ook wat natuurlijk. Hè? Want op school wordt ik zeggen van, hé, wat hast je toegekregen? Nou, niks. Nou, ik bedoel, daar dorst het voor. Voor die mensen moet ik wat hebben. Het spul wat bij de winkel onbeen wordt, moet ook ergens bij komen. Gelukkig zijn er een soort mensen die het spul doneren. Ja, waar moet ik je ben? Nou, ik ga er een tas met kleren en boetensgoed inbracht. En ja, met de wens dat bij gezin terugkomen die het goed broeken kennen. Kom gewoon mijn spulje heen. Hisje zijn in de kasten of gewoon het boetensgoed van de baan heen. Is altijd wel spullen, ja, wat thuis lezen bloot. En denk er ook gewoon, maar dat oren het gewoon heel goed broeken kennen. Dus die gedachte is gewoon hartstikke mooi. De winkel wordt rund door vrijwilligers en die doen dat met een heel soort willen. Dus ja, ik ben met pensioen. Dus Betty wil graag onder de mensen en Betty wil sociaal wezen. En ik vind het heel mooi om in klein te wezen. Dus ik vind het mooi om voor de mensen klein uit te zieken. Hier helemaal op mijn plak. Ja, ik vind het geweldig. Dus wie had je zo fijn als wat? Ja, en de koffie en de thee staat hier altijd klaar. We kregen er ook wel wat bij. Dus je hoort hier pepernoten. Dus we hebben hier ook wel eens olieballen. We hebben wel eens een gebakje, een koekje. Nou, wat wil je dan meer?